Ja, ik ben een vrouw. Maar dat je naar de raden willen. Nou, ik jood nou even bij Kapsel Monique geweest. Voor een paar nieuwe extensions. Ik zei, hoe ligt het Monique? Kun je me dan nog een paar nieuwe extensions in gooien? Nee, ik denk, misschien ben er nog wel wat mooie malen in de zaal van, ja. Ze zeiden, door de zaal, ja, maar even aan. Wat gaan we hier al, ja? Dat is maar vast wat tussen zitten. Zo even zien, ja? Wat gaan we hier al, ja? Oh, joh, je zit van alles. Zo'n mooi netjes mansje, maar... hoe is het leven? Jeroen. Jeroen, oh, je mag alles met me doen. Maar ze komen aan zijn motorboten. Ja, nou, ik zie het al wat een roeger type eigenlijk. Iets maar wat meer kloten. Ik kan dat zo op die soft is. Wat is dit hier? Hey. Hoe is het leven? Klaas. Klaas, oeh. Dan is jij Klaas. Ja, oh. Nou, dan verdek je jaloers achter in de tent. Wat zoest u dan? Zeg die eigen eruit klauwen. Klaas is van mij. Wat denk je van net als best, jongen? Stomme lelijke hoer, dat is best. Je shut er net uit hoe het erbij is. Nou Klaas, ik zit je aan wel even backstage en net. Doe kist me wel haar, Klaas. Wat je nee, ik bedoel, ik ken hem wel haar van die. Dat bedoel ik eigenlijk. Nou, ja. Maar dat je net rader bij een meisje. Nou Klaas, ik zit je aan wel even backstage. Hè. Zeg die even aanstrepen. Ja, ik ben wel ongesteld, maar de jouw toen net om wel Klaas. Een echte schipper bevaart de Rode Zee. Misschien kunnen we dan een krak als Patricia Pai van heel nee. Dan kun je al niet eens keer, ja. Nou ja. Ja, dat is ik wel. Je mag er worden die in het theater binnen, hè, zo gaat het hier. Ja, wat ben we dan? Wat zeg je? De leefde. Oh ja, de leefde. De leefde. Oh, wat zeg je? De leefde is een mooi ding. Wat zeg je? Ik wil eerst nu de jurk waaien. Waar helpt me even nu de jurk waaien? Want dan kies ze net. Klaas! Oh! Ik wil gewoon een heel jongens praten. Ik kan me niet killen. Oh. Oké, nou, klaar. Nou, dit is echt wie we west van die jongen net. Wat zeg je? Oké. Ja, de leefde. Dat we het berichtje geven. De leefde is een mooi ding. En dan ga ik een vastkoe maken. Maar dit vestje, dat gaat net hoe de leefde, zat je dat op televisieshow. Of zo had Patricia Pai dat beoefend. Maar dit gaat gewoon over de echte leefde. Daar gaat het om. Dat is het meest romantische nummer wat we ooit kunnen eigenlijk. Oké, jongens, ben je er klaar voor? Ja?